U heeft net het inzingen gehoord van kinderkoor Tinter. En toen wij deze dag gingen organiseren, toen kregen we eigenlijk meteen een heleboel reacties van koren. Maar wij zouden ze als organisatie heel graag een kinderkoor erbij hebben. En iemand bracht ons op het idee van Tinter. Nou, we vinden het ontzettend leuk, jongens, dat jullie hier zijn. En bij het inzingen kreeg ik al een beetje kippenvel. Ik werd er een beetje emotioneel van. Leuk, hè, zo'n kinderkoor. Kinderkoor Tinter, ik vroeg me af, waar komt die naam vandaan? Tinter betekent in het Frans tanté. En tanté is lawaai maken, klepperen. Nou, kinderen maken soms lawaai, maar deze kinderen die klepperen muzikaal. Het is een koor wat verbonden is aan de Sint-Elisabeths-parochie. En ze zingen dus vaak in de kerk, maar ze willen steeds meer naar buiten optreden. En dat doen ze dan ook en ze zijn blij en wij zijn blij met hun vandaag om een echt concert te geven. En nog wel in de buitenlucht. Floris Hovers is de dirigent en violist. En aan de piano horen we Erik van der Vorst. De kinderen zijn 6 tot 14 jaar. Je kunt erbij vanaf groep 4. Dus als er mensen zijn die denken van, nou, dat lijkt me leuk voor ons kleinkind, dan zou ik zeggen, wie weet, meld je aan. Ze zingen verschillende liedjes in het Nederlands, maar ook Engels, Frans, Jiddisch en Slovaaks. En jongens, ik wens jullie heel veel zangplezier. Kracht, daarna Dubbele Jan. Misschien wellicht voor heel veel mensen bekend. Een liedje van Floris van de Put. Die was een priester die veel kerkmuziek schreef. Maar ook, kijk, we hebben al een losgoot afgekomen. Maar ook voor kinderen eigenlijk. Zijn liedjes uit de jaren 50. Voor kinderen heeft hij ontzettende mooie, vrolijke liedjes, wereldse liedjes geschreven. Waaronder Dubbele Jan. Ik denk als u het hoort dat u het misschien wel kent van vroeger. Ja, echt een oud liedje. Dubbele Jan, je ziet hem hier op de kermis staan. En als derde liedje, we gaan nog meer doen, maar daar kom ik straks op terug. Spreek je Russisch? Nou, wij spreken echt wel al een beetje Russisch. Dat zult u straks horen. Veel luisterplezier. Yeah.
kermis naar Rusland gaan we zo meteen naar Engeland. Aan de overkant. Een heel leuk, rustig, vrolijk liedje eigenlijk. Wat over Engeland vertelt. Wat zo bijzonder aan dat land is. Vervolgens, liefde is blij zijn. Nou ja, goed. Zover ik weet word ik altijd wel blij van de liefde. En de kinderen ook. Het is een heel mooi, gedragen liedje. Zingen we heel graag altijd. Jullie zullen het wel horen wat liefde allemaal is. En dan gaan we weer van de liefde gaan we weer helemaal naar Hongarije. Het laagland van Hongarije. En ook weer een lied over een land wat ons vertelt hoe mooi en bijzonder Hongarije is. Oké, gaan we. Engeland, Engeland, Engeland aan de overkant, aan de oost.
mooie rijen. Ik heb bijna al zin om er naartoe te gaan. Ik weet niet hoe het met u is, maar... we zijn eigenlijk een beetje aan de laatste liedjes komen. We gaan zo meteen zingen over een hele aparte koning. De koning van Siam. En u zult wel horen dat het een hele aparte man is. Het loopt ook niet zo goed met hem af, helaas. Maar goed, dat kan gebeuren. Het volgende liedje is eigenlijk ook wel een beetje een liedje wat Oost-Europees klinkt. Zagen, in de lente in de zon. Nou, beter kan het niet. Klopt als een bus. En dat gaat over Ivan en Petrushka. Zeg ik dat goed? Ja, Ivan en Petrushka. Die zijn verliefd op elkaar. Mooie tijd om verliefd te zijn, hè? En als slotlied, dat is echt onze knaller, hè? Ook een liedje van Floris van der Put, ook echt al een heel oud liedje van Kaster Germs. En je zult al horen dat dat echt Brabantse roots heeft. Wat we gaan doen op die kermis, dat zult u straks wel horen, maar het wordt vast heel gezellig daar op die kermis. Hè? Yeah.
bedanken voor je aandacht. Ja, nou, ontzettend leuk, hè. Dankjewel, jongens. Wat hebben jullie mooi gezongen en enthousiast. En jullie kregen ook een heel groot applaus van het publiek. Echt leuk. Jullie hebben heel goed je best gedaan. We vinden het ontzettend leuk dat jullie hier waren. Nee.